Beste kijker, hartelijk welkom op deze site van Petje Af. Mijn naam is Van Hinten, psychiater Fred Van Hinten. En wij maken op deze site grappige sketches, ongeveer 3 per week. Dat zijn er sowieso al 13 in 1 dozijn. Hè? Bijvoorbeeld onze grote leider Rutte zegt iets en dan maken wij er gelijk een waar gebeurt verhaal van. Nou, daar kunt u van op aan. Aan mijn zijde ziet u mijn grote vriend Cor Ona, ook wel genoemd alias Covid. Jongens en meisjes, dames en heren, mijn naam is kapitein Koldijk, zanger van Virtuose Matrozen en ik heb een belangrijke mededeling. Wij delen deze site Petje Af met psychiater Van Hinten, vervelende vent, nare humor, maar oké, weet je wel, het is een matroos en blijft een matroos. Waarom ik deze mededeling doe is dat Virtuose Matrozen gaan eindelijk na 9 jaar gaan zij weer een album maken en jullie gaan dit album sponsoren in de vorm van lid worden abonnee. Ogenblikje. Maar dat is niet het enige. Als u dus een abonnement neemt op deze site, ontvangen de eerste 100 abonnees deze debuutroman. Het is een bestseller, geschreven door mij. De avonduren van kapitein Koldijk. U ontvangt een gesigneerd exemplaar. En dat is toch eventjes, hè? Dus die cd en dat boek. Dan heb je eigenlijk al 45 euro handel binnengeharkt. Dus het is eigenlijk wel de moeite waard om even een jaar abonnementje af te sluiten op de site Petje Af. Steun ons en vooral ons drankgebruik. Oké, dames en heren, mijn naam was dus kapitein Kees Koldijk, zanger van Virtuose Matrozen. En ik word begeleid door de geweldige, magnifieke, onovertroffen... Rodolfo! Op accordeon en we gaan het meest populaire lied van ons en meest gedownloade en gestreamde lied spelen. Wordt er nog gezopen? Of hoe zit dat? Wordt er nog gezopen of hoe zit dat? Trek eens even lekker aan de bel. Vergeven zijn de zonden die ons binnen. We drinken op de hemel en de hel. Ja, dan gaan we met z'n allen naar de hoeree. Van Rio de Janeiro tot Goeree. Maar voordat we de haven binnenlopen, drinken we nog één. Drinken we nog één? Nee, nog één. Drinken we nog één? Nee, nog één. Een abonnee uit Goeree.